Je kan zien dat ik hier een serieuze verzameling opbouwd heb en dat is mijn lust in mijn leven. Wat is dat voor vogeltje? Ben er echt wel eens momenten dat je denkt van, hou er mee op? Zoals nou. Dan is het wel pittig. Ja, dan is het wel pittig. Ja. Want altijd aan de politie weer op je dak, dat is net leuk. Een pistooltje. Nee. Ja, ze kennen het goed hoor. Op polities. Dat griept je aan. Terkenvisser en zijn partner Sjoke Wiegersma binnen slimme hondien. Maar ik lilk. Kwartling kwam de politie voor de derde keer bij hem thuis, omdat er illegale wapens en munitie in huis hebben zoeken. Maar dat had wel impact. Je zag je vrouw zag goelen. En dan had de neiging dat je zegt, ik hou ermee op. Die neiging had ik wel gewoon, ja zeker. Maar ik dacht letterlijk van, ik wil net op de politie wint. Dus, en ik ben helemaal net schuldig, dus ik kon gewoon terug. Eens is het hele huis van Terkenvisser in een oorlogsmuseum. Haast 30 jaar lang had hij over die sammeling dien. In 1998 was Visser voor de eerste keer trots de politie trappier op illegaal munitie bezit. Dat kloppen. Losse vlodders die er zelfs voen hier. Maar zo'n die tijd had er zijn leven betteren. De politie had werk goed in beslag. Ja, maar in elk geval geen wapens, want dat hik al je keurig in de water. Had ik overal papieren bij. Dus dat had ik goed verleerd. En ik heb inmiddels ook al een paar verkocht. Nou ja, dat mag ik gewoon. Verder ben er SD2 flinterbomkes in beslag genomen. En dat houdt in, ben bomkes van 2 kilo. Maar dat is exercitie. Dat kan net ontploffen. Dat kan net ontploffen. De politie liet weten dat ze bloed bij haar verklaring dat bij Visser wel degelijk illegale wapens en munitie voen binnen. Omdat transport te gevaarlijk wie, zou de EOD het goed bij Rinsum en Geest aan ontploffing bracht hebben. Terkenvisser had zijn twijfels en stapt nou zelfs naar de rechter. Ik had gewoon het idee dat ze mij altijd een ham hadden. En ik ga nou echt moest keer meer nooit. Ik wil je nou wel werk van mij te hebben. Want ik ga het nou helemaal gewoon met die man.